Goedenavond, dit is Zeeland Nu van donderdag 29 mei met een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Hemelvaartsdag, dat betekent de Zeeuwse top 40. Dit is dit jaar de top 3. Op 3, Bluff en aan de kust. Op 2 de La Maquetas en kapitein Rooibos. Op nummer 1 voor het 7e jaar achter elkaar Danny Vera met Rollercoaster. Nummer 1. Here we go on this rollercoaster life. De hoogste nieuwe binnenkomer dit jaar is het nieuwe nummer van Emma Heesters. Alles wordt beter, op plek 6. Ze staan er inmiddels een week of 3, deze vleermuizenkasten in Middelburg. In deze betonnen buis in de Veerse Singel wonen 49 beschermde watervleermuizen. Maar de buis moet gerepareerd worden en daarom zijn 2 tijdelijke verblijven neergezet. Er is sowieso een jaar gereserveerd voor de gewenning van de vleermuizen aan de nieuwe woning. Maar voor hetzelfde geld vinden ze hem geweldig en zitten ze er al in. Met een speciale lokstof gemaakt van hun eigen uitwerpselen hoopt de ecoloog de watervleermuizen hun nieuwe onderkomen in te krijgen. We gaan op nachtelijke excursie om te kijken of dat al is gelukt. Wat verwacht je? Wat verwacht ik? Nou, van verwachting klopt mijn hart. Ik hoop natuurlijk dat ze erin gaan. Maar uitgerekend op deze avond lijkt het erg rustig te zijn rondom de woonplaats van de vleermuizen. Hoewel we een paar watervleermuizen waarnemen met speciale apparatuur. Komt er nog een? Ze scheren over het water onderdoor de vleermuizenkasten, maar we zien er nog geen naar binnen gaan. Maar deze ecoloog laat zich niet zomaar uit het veld slaan. We hebben ze niet in onze vleermuisverblijven zien gaan, maar dat kan nog komen, uiteraard. Je geeft de moed nog niet op, hè? Nee, natuurlijk niet. De vleermuizen hebben nog tot het najaar 2026 om te verhuizen. Dan begint de renovatie van de buis. De gemeente Schouwen-Duiveland is gestart met een proef met wasbare luiers. Moeders met kinderen in de leeftijd van 2 maanden tot 1,5 jaar konden zich aanmelden. De gemeente doet de proef om het restafval terug te dringen. Dus ja, we weten dat als wasbare luiers gebruikt worden, dat er zo'n 30 kilo per maand aan luiers in het restafval scheelt. Dus ja, dat zijn ook kilo's die we dan gaan missen. Deelnemers kregen een gratis luierpakket en worden de komende tijd begeleid door specialisten. Het is een pakket ter waarde van €150, zodat ze kennis kunnen maken met verschillende mogelijke wasbare luiers. Ik geloof 2 types. En daarnaast krijgen ze 8 weken begeleiding. In totaal 13 ouders doen mee aan de proef. Ik en mijn partner leven best wel duurzaam. En dat is eigenlijk ook de reden waarom we hier aan mee wilden doen. Om ook te kijken van hoe kunnen we op een andere manier daar ook verandering in brengen. Wat vind je ervan dat de gemeente deze proef houdt? Nou, heel goed. Want we hebben nu al in de eerste paar weken gezien dat we heel veel vuilniszakken wegbrengen. Heb je enig idee hoeveel? Hij is nu 5 weken en ik denk dat we al wel meer dan 5 grote vuilniszakken hebben weggebracht. Zo, doet hij behoorlijk zijn best? Ja, precies. Hij doet heel goed zijn best. Na de zomervakantie kijkt de gemeente of ze verder gaan met deze proef. Dat de carrière van Jan-Paul van Hekken als een komeet is gegaan de laatste jaren is geen nieuws meer. De voetballer speelt wekelijks tussen de beste spelers in de Premier League en is international van Oranje. Maar woensdag maakte Van Hekken meer dan 250 kinderen blij op de eerste Jan-Paul van Hekken dag. Het is natuurlijk wel een beetje raar dat ze allemaal voor jou komen, dus dat voelt een beetje onwerkelijk soms. Maar het is natuurlijk ook wel heel mooi en dat betekent ook dat je wel iets heel moois aan het doen bent natuurlijk. Ieder kind kon op de foto en een handtekening krijgen van hun held, maar een paar kinderen mochten zelfs een vraag stellen aan Van Hekken. Wat is je lievelingskleur? Wat is mijn lievelingskleur? Blauw. Ik speel ook voor Breiten, er zit ook blauw in, dus mijn lievelingskleur is blauw. Ik vind het wel heel vet hoor, dat een speler uit Arnhem-Muiden gewoon bij Nederland speelt. Volgende week meldt Van Hekken zich weer bij Oranje voor 2 wedstrijden. Maar naast een foto en een handtekening heeft Van Hekken ook nog een boodschap voor ieder kind. Plezier hebben in wat je doet en ontzettend je best doen. En dan, wat je dan ook doet, dan komt het altijd wel goed. Het was een opvallend gezicht in Axel vandaag. Duizenden badeendjes stonden aan de start van de Bad Eend Race 2025.
Iedereen kon een badeendje kopen. Hier liggen dus 65 of 70 gesponsorde eenden. En dan hebben we ook nog een keer 5000 kleine eendjes verkocht aan particulieren. De eend die als eerste de finish bereikt, geholpen door wat bladblazers, heeft gewonnen. De hartslag gaat omhoog. Ja, heel spannend. Want de eigenaar van de winnende badeend sleept een vakantie in de wacht. Deze man heeft 10 eendjes gekocht. Wat gaat er nu allemaal door u heen? Van alles. Ik heb ook eigenlijk wel de vraag zo van hoe die eendjes zich voelen op dit moment. En wat denkt u? Koud. De opbrengsten van de dag, €30.000, gaan naar de nieuwbouw van Hospice Zeeuws-Vlaanderen. We hebben nu meer opgehaald dan ooit, waardoor we echt voelen dat de hele omgeving niet alleen de badeendjes omhelst, maar ook de bouw van het hospice. En dan is het moment daar. We hebben een winnaar! Dat wordt geen week weg. Nee, ik vrees het ook van niet. Nee, ik had het alles verwacht, maar ja, je hebt toch altijd nog hoop, hè? Tot dit moment. Helaas. Vandaag was een bewolkte en grijze dag in Zeeland, waarbij vooral vanochtend ook af en toe wat lichte regen viel. Vanmiddag bleef het meestentijds droog, maar hield bewolking nog altijd de overhand. En wat opviel, er stond vanmiddag een stevige zuidwestenwind. Langs de kust was die soms krachtig met een windkracht 6. Het was niet heel koud vanmiddag, temperaturen stegen naar zo'n 18 tot 19 graden. Nou, de komende dagen gaat het weerbeeld duidelijk veranderen met meer zon en hogere temperaturen. Nou, vanavond en vannacht blijft op de meeste plaatsen bewolkt. Er kan een enkele opklaring voorkomen. Het blijft ook droog. Door alle bewolking koelt het vannacht nauwelijks af met temperaturen rond de 13 of 14 graden. Met eerst nog een matige zuidwestenwind. Ja, en morgen dan krijgen we in de loop van de dag te maken met zonnige perioden. Vooral morgenmiddag is er flink wat ruimte voor de zon. Blijft morgen de hele dag droog met temperaturen die stijgen naar zo'n 20 tot 23 graden. En waait er een matige zuidwestenwind. Ja, en als we verder gaan kijken, dan gaan de temperaturen vooral op zaterdag flink omhoog. Op veel plaatsen wordt het zomers warm met 25 graden. In de loop van de zondag dan gaat de wind op naar het westen en dan daalt de temperatuur enkele graden. Maar blijft het nog altijd op de meeste plaatsen droog. En tot zover voor vandaag. Volg ons vooral online voor het laatste Zeeuwse nieuws. Dat kan natuurlijk via onze app of via omroepzeeland.nl. Voor nu nog een hele fijne avond en graag tot morgen.